Kwam de opleiding overeen met wat je in gedachten had? Ja, en ook gedeeltelijk niet, want het is ook veel breder dan ik oorspronkelijk in gedachten had. Het is omdat ze willen cateren natuurlijk voor heel de humanities, hebben ze heel veel diverse keuzevakken, waardoor je eigenlijk kan kiezen wat je maar wilt, wat dat aansluit bij je opleiding, of iets compleet anders doen. Dus in dat opzicht vond ik het nog breder en nog beter eigenlijk. Gooi je door die richting uit te gaan je vooropleiding niet weg? Nee, juist niet. Ik heb echt niet het gevoel dat ik nu geen historicus meer ben, omdat ik een opleiding DH heb gedaan. Ik heb juist het gevoel dat het alleen maar helpt om je rol als onderzoeker en als historicus verder uit te ronden. Verder af te ronden, want tegenwoordig steeds meer archieven worden gedigitaliseerd, steeds meer onderzoek in de humanities gaat op computers, loopt via digitale archieven of digitale bronnen. En dan is het juist een verbreding voor jou als onderzoeker om ook die digitale component te kennen en daar ook mee bezig te kunnen zijn. Ook mee te kunnen praten met een programmeur die een database voor, iets middeleeuwse manuscripten wil maken. Met hem mee te kunnen praten op zijn niveau. En op het met hem ook concreet te kunnen hebben over wat jij graag zou willen zien in een taal die hij begrijpt. En op een niveau waar hij ook meteen mee verder kan. Dus nee, ik heb echt niet het gevoel dat ik nu geen historicus meer ben. Mijn huidige onderzoeksproject is een puur historisch project op Victoriaanse tijdschriften. En het enige computergerelateerde gedeelte dat daaraan zit, is de manier waarop dat ik de tijdschriften benader. En waarop dat ik mijn vragen stel.